meer dan 75 jaar geleden dat de Tweede Wereldoorlog eindigde. Hier in het Haagse gemeentearchief liggen de verhalen van de bezetting en bevrijding opgeslagen in documenten, film en foto. Ik vond er onder andere de dagboeken van gerespecteerd bioloog en docent Bram Schierbeek, die in een bewogen en persoonlijke stijl schrijft over zijn bevindingen en die van zijn gezin. In 10 korte afleveringen ga ik vertellen over een aantal gebeurtenissen die onze stad overkwam. En daarbij zullen de dagboeken van Schierbeek steeds als een rode draad opduiken. In de jaren voorafgaand aan de Tweede Wereldoorlog waren wij een conservatief en verzeild land. Liberalen, katholieken en protestanten bepaalden de politieke agenda. Communisten en socialisten hadden weinig macht, terwijl in de landen om ons heen wel sterke linkse en revolutionaire krachten ontstonden. Mede door de verschrikkingen van de Eerste Wereldoorlog en de Russische Revolutie waren grote groepen wakker geworden. Dit nooit meer. Het roer moet om. Door onze neutraliteit waren wij de Eerste Wereldoorlog doorgekomen zonder kleerscheuren. We kenden zelfs een economische groei tot aan de beurskracht van 1929. De depressie die daarop volgde trof ons hard. Ook door het conservatieve beleid en mede het feit dat wij onze gulden bleven koppelen aan onze goudvoorraad. De zogenaamde Gouden Standaard. De grote voorvechter, de Nederlandse Bank, zat hier in Den Haag op dit adres. Pas in 1936 ging het wat beter met ons land. Maar de werkeloosheid was enorm. Meer dan 350.000 werklozen op een bevolking van 9 miljoen. Een perfecte voedingsbodem voor de NSB van Mussert, die sterk leiderschap propageerde en de economie ten dienste wilde van de bevolking. Overigens wel afgekeken van Mussolini en Hitler. Hier in de Zeestraat zat het Haagse hoofdkwartier van de NSB. Zogenaamde Willem de Zwijgerhuis. Het Nederlandse leger was slecht bewapend door jarenlange verwaarlozing. En de gedachte dat we toch wel neutraal zouden blijven hielp ook niet echt die te verbeteren. De gemiddelde Nederlander wilde het leger niet afschaffen, maar het mocht ook niet te veel geld kosten. De strategie was al eeuwenlang al ongewijzigd. Als we aangevallen zouden worden, dan zouden we proberen ons zo lang mogelijk te verdedigen. Vesting Holland zou als laatste zo lang mogelijk tegen de vijand verdedigd moeten worden, totdat er hulp vanuit het buitenland zou komen. We gingen er wel vanuit dat de dreiging uit het oosten zou komen. Hulp zou moeten komen uit Frankrijk. We hadden met hen daarom ook stiekem militaire contacten. Stiekem omdat wij vanwege onze neutraliteitspolitiek niet officieel afspraken konden maken met andere landen. Vesting Holland met Den Haag als kloppend hart en zijn regering, het Koningshuis en het hoofdkwartier van het leger moest natuurlijk wel adequaat tegen eventuele luchtaanvallen beschermd worden. Het vliegtuig als luchtwapen had namelijk overduidelijk zijn belang bewezen tijdens de Eerste Wereldoorlog en de Spaanse Burgeroorlog. Die luchtbescherming zou er uiteindelijk komen door een goedkope oplossing. Laat ze maar komen. We maken ze klein. Voer maar. Omdat gemeenten en bedrijven ook beschermd wilden worden tegen bommenwerpers, kwam onze zuinige overheid met het volgende slimme plan. Men kon luchtdoelgeschut kopen. En er kwam een collecte. Bescherm uw stad, uw huis, uw gezin tegen het gevaar uit de lucht. Het bedienend personeel van het geschut moesten de bedrijven en gemeenten zelf leveren. Ze kregen een legeruniform en het geschut werd rijkseigendom. Op verschillende plekken in Den Haag en Scheveningen werden schuilplekken gebouwd voor de bevolking. Zoals ook hier, achter de net nieuw gebouwde huizen.
hier in het archief vond ik aanwijzingen wat te doen bij evacuatie, mocht het tot een oorlog komen. En die kwam er voor ons, zoals we allemaal weten, uit de lucht. De volgende keer, slag om Den Haag.